tussen something ook al is, ons nou die wat agterna kom ons tussen. Jy sien, hulle kan nie hulle eie ding doen nie, hulle moet binne die raamwerk bly. Sien jy? Hulle kan nie te ver gaan nie, want hulle sal reeds gesop by openbaring. So ek begin nou met Genesis, so alles wat hulle van nou af doen, moet hulle binne in die raam bly. Halleluja! Maar as jy buitekant die raamwerk beweeg, dan as ek niks met jou te doen nie, want ek loop jy 'n gevaar. Halleluja! Maar bly binne die raamwerk. Bly aan die plan van die Here. Glory for Jesus. Halleluja. Genesis 3 is baie bekend. Ek wil hê, as ons die Bybel het, ek wil lees vir almal saam. Ek gee nie om, julle kan Engels lees, of in die Engels, dat is so goed nie. Julle kan lees Kosa, maak nie saak, lees hom, ek wil hê julle moet my net gou help. Want ek kan nou nie, dan gaan ek net so na, net so recap het. Dit is in Genesis 3, Genesis 3, ja, ons gaat hem soms van versie 1 af. Praise die Here. Wonderlijke Jesus. Is Jesus nog mooi? Genesis 3, vanaf vers 1 tot en met versie 4 en 5. Ja, tot versie 5. Ach, net as die gereed is, dan kan ons lees. Die praise die Here. Net as ek sien my volgende even my ietsie ook is het, maar ek kyk net of julle reg lees, dis al. Glory for Jesus. Praise die Here. Ek weet sommer wat julle wil sê. Maar ek sal agterna gou my comments gee. Genesis 3 vers 1, kom ons lees hom saam. Wonderlik. Praise die Here. Wonderlik. Anders zal jullie sterven. Jesus. Toen zei slaap van een vrouw. Jullie zal gewust niet sterven niet. Maar God weet dat als je de dagen eet, de boer zal voorgaan. Zodat jullie zoals God zal wezen. Je goed in kwaad te geven. Hallelujah. Glory for Jesus. Nou, ons moet leer om saam te lees, né? Nou, nee, dat julle het mooi gelees, ek het 'n storie, maar ek kom agter, hoekom ek het lees, hoekom laat ek julle lees, want ek kom agter, ek tel op, as julle by sekere dinge kom, dan lig julle om 'n bietjie. So met ander woorde, jy beklemtoon dit, en dit is waarop ek gaan klem lê. Halleluja. Veral hy stukkie, wat hulle sê, hy sê, van maak die ene nie murder. Mag ons nie eet nie. Want as ons sal eet, ons sal aanroer. Maar, Heer Jesus, laat ek hom kom vandag leer. Hy sê, maar die slang was rustiger as al die dieren van die veld wat God gemaakt het. En hy het vir die vrou gesê, en hy sê vir die vrou, is dit ook, so dat God gesê het, julle mag nie eet van die bome van die tyd. Hoor? Halleluja. Hoor julle? Ja. Nou dis hoekom julle moet nie so vinnig lees. Hy vraag, is dit ook so, dat God gesê het, Here God sê baie dinge. Halleluja, julle mag nie eet van al, hoor julle, van al die bome aan die tyd. En die vrou antwoord die slang. Sy sê van die vrugte van die bome in die tyd mag ons eet, maar van die vrugte van die boom wat in die midden van die tuin is,
het God gesê, julle mag nie daarvan eet nie en dit nie aanroer nie. Hy sê anders sal julle sterwe. Hy sê, toe sê die slang vir die vroue, julle sal gewis nie sterwe nie. Hy sê, prys die Here nie, maar God weet. Jesus, as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan, sodat julle soos God kan wees, deur goed en kwaad te onderskei. Glory vir Jesus. Nou ek gaan ook baie vinnig wees voordat ek kom. Ons het 'n paar karakters hier so in hierdie storie. Wie is die karakters hier so? Praat hoe van met my. Ons het die vyand, die slang, en wie is het nog? En dan is het die van, ek is net nie waar, en ek is nie oor die verloop nie. Is niks met julle te doen nie. Maar die drie karakters, maar ek kom agter, dat hulle was in 'n gesprek. En vandaan gaan ons praat, dat alles begin by 'n gesprek. Alles begin by 'n gesprek. En ek sien vanaand, as ek daai gedagte lees, en ek kom agter dat die vyand het hulle nie geleer om te steel die tyd nie. Die vyand het nie die mens geleer, halleluja, om te roof, halleluja, om te hoegeer, halleluja, om enigszins iets anders te doen nie. Weet jy wat die vyand gedoen het in hierdie tyd, in hierdie gesprek? Die vyand het eintlik van die mens gesê, dat die mens kan afhankelijk van God wees. Dat die mens het die God nodig nie. Dat hy kan sonder die Here klaarkom. Dat het alles begin by 'n gesprek. Halleluja. En dan wonder ons vandag, hoekom kan ek nie klaarkom met hoe eindie nie? Halleluja, ek sê jou vanaand, halleluja familie. Alles het begin by 'n gesprek. Ja, ze denken hoe eindie by mekaar gekomen. Daar was 'n tyd, halleluja, wat ons lekker gekry het. Maar skielik, halleluja, daar is 'n verandering in sy houding. Daar is 'n verandering in sy houding. Nou wat het dan gebeur? Hoe sê jy? Daar was 'n gesprek. Glory. En kyk vandag, halleluja, hoekom kan ons mekaar soms nie verdraag nie? Hoekom, halleluja, waarin kom die skering? Waarom kan ons nie, halleluja, saam, halleluja, bly nie? Waarom kan ons nie saam woon nie? Maar alles het begin by 'n gesprek. Want daar was 'n lieflike verhouding binne in die pyn van Eden. 'n kosbare verhouding. Maar wat het dit versteur? Dit is nie die vraag wat hy geëer het nie. Maar dit was die gesprek gewees. Halleluja. Alles begin by 'n gesprek. As ek agterkom, halleluja, ek kan miskien vir broer uit, sorry dat ek moet toch wijs doen die naaste, en ek weet, hy gaan my vertellen, halleluja, as ek hom nie kan vertrouw nie, ek sê jou, dat ek kom nie van self nie, halleluja, as ek hom of wat nie kan vat nie, dan kom nie net uit die lucht uit nie, maar ek sê, dat kom die gesprek, halleluja. Halleluja. En ek wonder my, halleluja, ek lees so daar in die woord. Hy sê, laat julle woorde altyd. Hoe sê? Nou dink jy die gesprek in die tyd was aangenaam.
Halleluja, die lieflijke jongen. Halleluja, die Bijbel zegt, hij was die lustigste van alle dieren. Met andere woorden, ik zoek zoveel woorden op die woord lustige. Halleluja, dat betekent achterbaks. Dat betekent slier. Halleluja, hij betekent, hij is een gaststekige. Halleluja, ik zeg je vandaag, moet je jou meer wat oppraten. Je hebt een gesprek. Halleluja, tegen iemand anders. Halleluja. Van alles begin bij je gesprek. Ja, nou, hoe kan die van mij zeggen? Toen die Bijbel verklaar. Zeg van mij waar, en het gestaan woordje zei, wie maak je dood, wie maak je hier? Wie maak je jeugdige zoonskind? Hij zei, luister naar mij, dan zeg ik voor jou. Hij zei, dat is Jezus. Als ik dan zo wonderlijk was, alles wat hij gedaan heeft in die Bijbel, heeft hij goed gemaakt. Heeft hij mooi gemaakt. Die Bijbel verklaart amen. Toen God gezegd had, laat ons mensen. En die mensen mag niet gevallen. Waar het begint. Direct bij je gesprek begint. Maar ik kom achter dat ons als mensen, halleluja, laat doen dat een gesprek wat God mooi gemaakt heeft om af te brengen. Halleluja. Net hier een gesprek met ons. Halleluja. En ik heb gewonnen. Dan vraag ik mij. Ik heb bezig wat die van mij laat zien. Ja, ik kan niet denken. Maar als het toch zo is, als ik het toch nog zeg, zo, ik kan niet denken dat ik, want iemand lijkt misschien hier niet. Maar hij ziet niet. Maar dan kom ik achter, maar hoe kan ik nog al niet vertellen waar het begint? Al heb ik ook met mijn vrouw gepraat. Al heb ik ook met mijn dierbare vriend gepraat. Maar dat het immers in het begint. Dat hij aan een gesprek begint. Hij zegt dat slechte gezelschap bederft goede ziedes. En dan worden ons, maar hoe komen zo zoet? Daarvoor nog eens hoe komen ze verhouden tussen broers of zuster op die kerk. Versteer, ik heb niets vanavond van iemand. Als hij dan ook nog gevonden wordt, heeft ik vanavond die antwoord. Want ik heb die antwoord op mij zegt, het begint bij je gesprek. Misschien moet ons van vanavond af, halleluja, moet ons gesprekken beginnen veranderen. Misschien die inhoud van ons gesprekken. Halleluja, in plaats van wat ons aanbreken. In plaats van wat ons scheiden. In plaats, halleluja, wat ik kom afhankelijk. Vandaag zeg ik heb niet zo nodig. Ik kan zo naar jou graag komen. Dat is een rijk man. Ik heb niet jouw support nodig. Niemand neer. Halleluja, niemand vrouwen. Ons in elkaar nodig. Maar de Heer ook niet zo makkelijk kan zeggen. Ik kan zonder een klaar komen. Dat ze van mij immers in het begin. En dat het een gesprek begint. Weet je, als we ons gesprekken gaan checken. Waarvan praat je? Wat is dat met die prijs van eiers te doen? Halleluja. Ik kan met je zeggen, wat is dat met die prijs van eiers te doen? Die Bijbel verklaart. Ik denk niet helemaal van die reeks als Jezus, hij is toch hetzelfde, hè? Glorie voor Jezus. Jij ziet al mijn ogen, hoe ze diezelfde. Ik zie dat die Bijbel zegt, toen God, halleluja, toen dat beginnen, halleluja, hoe Jezus hier gekomen. Waar het begint. Moet die bang eens niet zeggen. Hoe zeg je? Ja, maar zeg dat hij bij je gesprek begint. Vraag van mijn broer hoe. Ik zei jou hier morgen is aan een broodje pizza. Om een huis gaar te maken. Ze is bezig om zo die scorokjes en die wasgoed op te voeren. Toen kreeg ze zo'n onverwachte bezoek. Zij zei van ik goed je begint altijd. Ja.
Hy sê God jou begenadigd. Hy sê maak jy het guns aan die oor van die God. Maar hy sê jy sal swaar God. En jy sal een seem baan. En jy moet om normaal. Jy moet op Jesus. Waar ek begin. Dat ek begin. Waar jy gesprek. Jou verlossing het begin by jy gesprek. Jou oorwinning het begin by jy gesprek. Hoekom sê hulle dan? Ek dink hulle is altyd lief om oor die siege te praat oor die bene. Wat moet jy maak? Wat moet ons daar maak sê hulle? Wat is profetie? Dit was, Here Jesus, met alle woorde jy moet spreek. Met alle woorde jy moet gesprek. Dat voor ons, halleluja. Hoekom moet die kan bevestigen? Jy moet kyk na jou gesprek. Wat jy het. En ek het vir jou nieuws. Want hy sê wat twee oor gesaak saamstem. Sê maar, as twee oor gesaak op die aarde saamstem, dan staan het vast. Here Jesus, ek weet jy nog groot is, as omdat jy nog gesprek as wat jy anders. Glory, for honor, jou gesprek. Glory for Jesus. Dit het alles begin by jou gesprek. En ons het vanavond die en u voel so wat ons voel, jakie van ons. Weet hoe ons voel vanavond. Hoekom voel ons so? Hoekom voel ons so? As ek eerlik moet wees met ons self. Die Here hoekom ek so afvoel, afgewater voel, afgemat voel, aan my afgebreek. Halleluja, dat sê dit van my. Ek was in 'n gesprek gewees wat nie my gebou het nie, maar wat my beroof het. Sonder dat ek daarvan geweet het. Jy kan van Eva vra. Halleluja, jy kan van Adam vra. Hy sê van my brother, as ek het maar nog net een keer oor kan doen, dan sal ek my gesprek met hom gestop het. Jy kan my een vraag vra, maar jy hoef hom nie te antwoord. Hy vraag as dit so. Jy weet mos wat God gesê het. Ek weet mos van die Here van my gesê het. Nou kom sal ek met jou oor gesprek. Jy moet onthou, hy was lustig. As ander. Hy was agterbaks. Hy was slinks gewees. En ek sê jou vanavond, as jy gewaag, iemand kom weer met 'n gesprek. Dan sal jy die agterbaksheid gewaar. Jy sal die slimsheid gewaar. En dan wil jy eens vanavond dat het alles begin by 'n gesprek. Halleluja. Kan iemand van my sê, ek moet klaar maar. Ek sit nou nie daar aan die voorwees. En terwyl ek so sit, sien ek gaan so gelaag by die venster by, en ek kom so tegen en hy sit so voor my. Julle kyk van Brother Joseph. Daar man, ek sommer sê met ons. Ons kyk van broer Joseph, van Joseph. Sê gou van my, hoe het hy aan die put verlang? Die wie? Hoe het Joseph aan die put verlang? Dit was die gesprek die sy eie boek. Een gesprek sal by jou aan 'n put bring. Een gesprek sal by jou in die dom beland. Een gesprek sal maak dat jy kom. Ek prys die Here. Een
gesprek. En hij was niet moeilijk met zijn broer. Hij had hem maar niet verteld van het droom. En weet je wat ze had, hoe je niet goed naar het hier. Wie dan hij? Ik denk dat van die koren aan was. Wie dan hij? Wat oorsprong. Oh, de heer, je moest een platte naam met die jongen. Waar het begon? Waar het begon? Ik zeg waar het begon? Dat Ui, ya no me sé trauma, ya era trauma de cruzo. Jezus, ik wil het nog zo tegen. Halleluja. Waar beginnen we een gesprek zitten? Nou, laat ons gewoon weer. En terwijl ik nog zo bezig is, ik doe zo van dit weg. Je komt nog hier. Zo dierbaar, zuster. En zij komen. Maar hij zegt, zij vat niet en zij schrijft ons zo weg. Zij zegt, brother, ik hoef jou iets vertellen. Ik zeg, wat is het mij dierbaar? Zij zegt, ga zeggen toch voor die familie. Of voor die huis als je je kans krijgt. Wees voorzichtig. Over die gesprek. Ik zeg, maar hoe bedoel je mij dierbaar? Zij zegt, weet je, dat was een tijd in mijn leven. Want mijn leven is zo mooi. Die dorp wordt geweerd van mijn leven. En het mijn story gekend. En het gebracht van mij. Want ik was het elke gesprek. Maar luister. Je morgen doe ik het water aan. Krijg je iemand daar. Ik heb mij te gaan. Je moet het gesprek. En hij zei van mij, als je wat dik wordt te water dan, dan ze denk weer doorschrijven. Maar ik heb voor jou water. Halleluja. En als je maar in die water drank, papa, zal de avondtijd. Doe me de zon. En toen zei hij, oké, we gaan onder een timber. Alle van die lief wordt de hoofd om kosten gaan dan. Alle moest kosten gaan dan. Toen komen we terug. En toen, wanneer we naar die kost toe zeiden, maar was we nog eten. En toen zat Jezus aan. Maar ik heb voedsel. Maar hij had het niet meer. Je ziet niet voedsel. Als die gesprek met je met iemand. Jouw voedsel als die gesprek wat jij moet hebben of mag hebben met iemand. Weet je, dat is zo onmogelijk gesteld. Want je weet, ik kan niet alleen van brood en water, maar van jouw gevoel. Ze gaat toch toe. Ze vertel ik mee. Ik heb iemand ontmoet. Ik was in een gesprek met iemand. Ik was in een gesprek met iemand. Mijn leven was stukken. Ik kon nog wel even klagen in de maar ik kom achter. Hij had dat woord gevat. Maar nadat hij het gezegd had, je ziet, dat is wat een gesprek was met die heiland. Die veranderen wat ik breng. En dan ook de hele die voor jouzelf. Ik wil die story bij mijn zuster. Als ik jong en lieve iets zie, maar het is heel goed voor mij. Als je eerst zoekt, dan gaan we niet die gesprek. Maar luister. Nadat ze jullie vertellen, maar luister, ik denk. Maar dan kom achter en naar gesprek. Halleluja, zeg het zoet en afspraak. Zeg het smaak en afspraak. Want je kan niet dit type smaak krijgen. Zonder van dit leren wat zij gehad hebben. Zij vertelt van iemand. En toen ben ik ook in de serie bij me in die toop zo niet. Ze was er daar. En de serie, ons geloof niet meer. Wat zij gezegd hebben. Maar nou,
Dit is. Amen. Dat we vanavond iemand ontmoeten. Hoe jou gesprek met ons. Moet niet met jou opwinnen. Halleluja, vanuit je wil wegstellen. Maar het begin bij je gesprek. Moet je er waarom afhangen? Je gaat je doen. Hij staat naast zoiets. Ik zeg, moet ik zeggen, ik ga jou slippen. Hij sprong nou op en zei, vergeet voor mij. Je morgen. Nee, maar die gaat zomaar zeggen, man. Want jullie zijn goed voor mij en ik kan waar jullie smaken zeggen. Al moet jullie vlees dat is wat die gesprek maken. Die vlees dat gaat die antwoord geven. Je terwijl je, hoe is er gemoed die pad? Kijk, die man was uitgezocht. Halleluja, en die probleem gaat niet, maar hij geen probleem gehad. Hij was een beetje kort van gestart. En terwijl hij zei, ik ben een verdiende schema. Hij zei, pastor, hij zei, maar ik bevoel met mijn plek maar toe. Ik zei, joh, als ik bij Jezus kom, joh, geld. Nee, papa. Nee, ik zie, als ik geld heb en dan kom bij die woorden, dan zeg ik security van die mensen, laat die man hier komen. Nou, hoe komt dan die molen, die roldieren of die dieren wat opgaan? Je moet verstuurd worden, want je moet nog geld geven. Dat is hoe we maken, dat je maakt, je wees mee op te maken. Dat is net als echt nog een probleem, maar die hand kan doen die vakken. Dan moet ik nog maar naar onderen neer en maken. Dat wil je goed in, maar niet te doen. En hierdie man zegt voor mij, hij zegt voor mij, bracht dat zijn van die mensen. Maar die Bijbel verklaart, ik moest in de Koenbouwclub en toen zei die Bijbel, toen Jezus bij die plek om, toen gaat staan en staan. En ik kijk op en ik zeg voor hem, Zacchaeus. Dus hij komt gauw af. Maar ik wil vandaag met jou steeds gaan. En die Bijbel verklaart, maar ook die ene. Hij zei, en die Bijbel zei, hij komt gauw af. En toen die Bijbel verklaart, en hij ging bij zijn huis gaan, zeg om mij wat gebeurt toe. En zeg net van mij, wat gebeurt toen Jezus bij Zacchaeus huis gegaan? Waarom zeg ik? Zeg, wat was die gesprek? Wat zei je? Dat eigenlijk ook was. Die Bijbel zegt toen ik bij Jezus bij Zacchaeus en hij zei, toen zei zij mensen van zijn dorp, wat zoekt hij? Dat ben die zondaars. Ik heb jou alles in begonnen. Mensen gaan niet lijken als Jezus bij jou aankomt. En dan moet een story opmaken. Maar ik zeg een beetje, als Jezus moet komen met een ander gesprek. Ik kan niet achterkomen wat je gaat brengen, maar toen die eerste woorden wat Zacchaeus zei, hij zei, ja, als ik iets van iemand af. Ja, hoe zeg maar? Jij ziet, dat is wat een gesprek met die maker maakt. Soms je moet zo staan geleerd. Net een gesprek met ons wordt ik we gaan volgende keer verder. En om vanavond bij de bomberie maar hij is nog niet zelf. Hij heeft nog nooit veranderd. Die gesprek is nog steeds zelf. En we gaan openbaren wat hij zei. Ik zat bij je dieren en iemand had gezegd gestaan. En dat klopt, hij zei, maar mijn stem moet die dier ook langs aan het gaan. En we samen toch. Maar die paar jaar op die naai gaan ook zeggen, ik ga me verstand worden, ik weet niet. Maar hij zei, ik ga met hem een gesprek. Amen. Ik ga met hem een gesprek. En dat is al van iemand is. Als je kijkt naar zijn leven vanaf. Zo dat je ze te breed stappen. En weet je, dat is niet meer als menselijke gesprek. Liefdesverhouding is verbreed, deze verhouding is een stappen. Ons kan niet elkaar verdragen, die families kom je niet meer weg. Maar alles in het begin bij je gesprek.
Maar Jesus kom vanaand en hy wil vanaand saam met ons altyd oor hy kom met ons 'n gesprek hê. Dat eerlikheid moet ek maak. Dit wil jou toch vanaand doen. Van nog altyd hier te kyk. Wat hy gespreek. Van die gesprek waarvan ek is. Ek kan nog 'n tyd gee. Maar ek weet sommer jy het alles. En ek wil hier vanaand aangaai. Ek wil hier aangaai vanaand. As jy tot vanaand toe. Net so vol dan wakker wat 'n gesprek is. En dan sê wat jy wil sê. Hoe jy soms voel dat sê jy het dan. Maar let op jou woorden af vanaand. En kyk na jou gesprek wat jy het met enige iemand. Want daai gesprek mag iemand bou of dit mag iemand bou. Dit wil vanuit die ander. Om toch een gesprek met hom te hê. Van alles het begin by 'n gesprek. Hoekom het Lot en Abraham geskei? Hoe het hulle ooreengekom? As jy links gaan, gaan ek regs. As jy regs gaan, gaan ek. Hoe dit gebeur, waar het gebeur? By 'n gesprek. Ek wil vanaand vir jou kyk van my in die encourage. Kyk na ons gesprek. Wat doen ze? Net zoals Jezus. Met die vrouw. Wat zijn leven stukken is. Een gesprek in. Je bent daar zo mee bij je. Maar ik wil je vanavond bemoedigen. Ik wil niet wie. Ik ga je vanavond in het challenge voor jullie weer wat dat oor is. En ik zei voor die Heer, ik ga die challenge. En hij zei, change niet jouw gesprek. Wanneer jij in de straat loopt. Wanneer jij naar die spaza's op toe gaat. Wanneer jij school toe of weg toe gaat. Of wanneer je in die weg is. Wanneer kijk naar jou gesprek. Wat was het? Want vandaag hoor ons. En als begon niet bekeerd is. Dan zei ik ook bekeerd. Waar komt het aan? Zeg, het is jouw gesprek. Want je moet ieder gesprek hebben. En dat is om in naam van die Heer. Moet je nou die weer? En dan zeg maar, moet je nou een kindschap kwijt? Hoe moet je uit je kerk praten? Ja, dan zeg ik altijd jouw lieveling bij moet gaan zeggen. We gaan er komen. Heel veel mensen. Ik zeg nou ja. Dat is mijn mensen. Dat is mijn broer. Hoe dan kan het niet wat. Jij komt misschien aan met jullie. Ze hebben voort gesprekken. En jullie al zulke gesprekken met elkaar gehad. Want iemand met jou toch halen als ze jou gevonden. Ik praat niet van als ze jou zien aan maken. Dat is zo. Weet je wat nog eens hier? Glory for Jesus. Ja, dat is al goed. Dan moet ons kijken naar ons gesprek. Maar ik wil klaarmaken. Daar komt een man die Bijbel zegt. Je moet toch maar lezen dan Marcus. De Bijbel zegt dat Jezus klaar is en die stad uit gaan. Hij is klaar met de gids. Die dorp. Die Bijbel verklaart, toen komt daar een man achter hem aan gehardlopen. Hij is klaar. Hier als het klaar is, kan hij zien waarom weg dan kom je. Maar hij man, in dood, hij was niet gezond. In de Bijbel zei was er ook maar toe, ik ben komt te vrij. Goeie meester. Wat moet ik doen om gered te worden? Hij zei, niemand is goed behalve God. Hij zei, ik ken die geboeien.
Jy mag nie, jy mag nie doodgaan, jy ken jou eie vader en jou. Hy sê, Here, ek ken die dinge. Van wat dan? En die Bijbel sê, dit is wat ek gesprek had. En die Bijbel sê, en Jesus het hom ander lief gekry. Terwijl hy om hierdie dinge sê. Maar hy sê vir hom, weet jy, dit is so kostelijk wat hy sê, maar daar is een. Hoe jy ken my storie. Dat is nog wat goed. As ek in die daar, wat ons net hier in de kort kom, as ons nou. En baie kere hou ons 'n gesprek oor hom, wat dat van my. En hy sê nog iets, kom. Hy sê, gaan vir kom alles met jy. Maar hy sê, toe ek dat, Here, daai was 'n diep. Toe hy aan dit toe. En dit was aan tegen. Sê die Bijbel het dit bedoel. Maar mag jou gesprek wat jy verlang het, as het jou tot droefheid veroorsaak, maar laat het jou na Jesus toe trek. En jou nie van hom af wegtrek. Mag jy my gesprek hê, wat hierdie kan. Wat sê hierdie gesê, was dat jy Jesus? Ek is klaar. In your life. I said, touching Jesus. Just have a conversation with Jesus. Dit is al wat aan. Jy hoef nie wonderlik te wees. Dan as jy 'n liedjie wat sê, I come to the garden alone. I said, while the dew was still on the roses. Ek sê, en wat sê jy dan? And why we take this, yeah, why we take any walk with me? And it says, and it tells me, I am. Jy is daar nie 'n mooi gesprek. Hoe kom dit jy so lank vat? Dat sê jy sê toch. Het is goed te spreken. En wil je vanavond encourage van mij. Lieve vriend. Lieve geleefde zuster. Mag je jouw conversation met Jesus. Mag je op je plek brengen. En weer wat ik beseffen. Dat we die mensen veranderen. En jullie die mama niet meer dat vanavond zeggen. Is nog diezelfde Jezus. Halleluja. Just believe. Ik wil vanavond bemoedigen. Je mag die gesprekken van die God. Je naar hoe wordt het van. Je mag die gesprekken, halleluja. Je gaat niet stil. Mag je die gesprek vanavond jou bouwen? Mag je jou inspireren? Yes, halleluja. Maar je dank je, Jesus. That's a